Ja, wat het concept gaat worden, hè, dat is een concept wat ik in Nederland heb bedacht en een Biep Gourmand heb mee behaald. Het is een klein gerechtenconcept waar iedereen voor een set menuprijs gaat iedereen dat kunnen eten. Dan eet je 3 gangetjes plus een dessert voor een setprijs en dan kunt u gewoon uit het menu kiezen. Het is heel lekker, het is op een bepaald niveau wat je hier niet veel ziet op Bonaire. En ik heb het, omdat de porties kleiner zijn, heb ik het voor zo'n laag mogelijke prijs kunnen dat aanbieden. Dus het is voor iedereen, het is vrij laagdrempelig. Dus het is voor iedereen iets wat wils, zeg maar. Ja, het was zeker heel spannend. En het was ook vooral lang, want we zijn hier al 4 maanden mee bezig. En eigenlijk was het eerste stap toen we hier aankwamen om een team samen te stellen. Nou, dat is in Bonaire al best wel lastig. Daarna had ik een keukenteam. Dan was het op zoek gegaan naar een team aan de voorkant. En vanaf dat moment dat begon te rollen, toen zijn we pas echt stappen gaan maken, konden we dingen uitzoeken. Ondertussen, wat we wel hebben gedaan, is één keer of 2, 3 dagen in de week een Azur proefavond. Dus voor een verrassingsmenu in het concept van Azur, zodat mensen, vooral mijn team kon zien van oké, dit gaan we doen, dit is het. Het zijn geen hamburgers meer, wat we nu bij Spice doen. We gaan echt mooie dingen creëren. We doen oesters, foie gras, maar ook gewoon Colombiaanse kazen. In de future gaan er ook lokale gerechten bij komen. Maar allemaal met mijn creatieve twist. Dus dat is wel... het wordt heel leuk. Het was ook heel zwaar. Ik bedoel, de afgelopen week heb ik weinig geslapen. Gisteravond ook nog tot diep in de nacht bezig geweest. En vanochtend weer vroeg. Maar als ik dit zo zie, ja, dan maakt me trots. Het maakt me trots, ja, sowieso. Ja, zeker. So we'll start off with like a concept of kind of a fusion choice menu with wine pairings, which is something a little different for many people. Then we also have the lunches. It's air conditioned, which attracts groups. And we also have, weekend events. So family events, Christmas. So we fit the entire, circle of events, families, celebrations, and of course the romantic dinners. Actually we are, and it's a good thing to do because we've got packages with DVD here, discounts here 25%. Our families, Wanna Dive, Caribbean Water Sports, and Yoga Sensible, we're all in a package deal where you come in, you enjoy a good, discount to start with. So with that said, you can travel from the islands, ABC, and even S. And we're here to welcome you, to enjoy. Thank you, Steve. My pleasure. Thank you.